Waar wij nu mee bezig zijn is het koppelen van de leiding weer tussen Damwoude, Veenwouden en de Westerrijn. Het gas moet altijd een beetje in een rinkje lezen, zeggen we dan. Dat er ergens het gas stikken gaat, de buis, dan kunnen we dat herstellen en dan komt er alsnog gas van twee kanten. Deze buis die hier onder de bregen hangt, die is wat minder. De bregen die zullen op een gegeven moment ook weer minder worden. Dus de rioolzuivering die leidt nou zonnepaneel aan. Daar moest dus leiding verwijderd worden. Dus nu pakken we dit voor om hier een nieuwe leiding onder de zwemmer te boren. En dan voor de toekomst kleren we zeggen. Nou, of het zal litten en het is uitverkeer bij zakelijk bijvoorbeeld en er stond een hele grote vrouwtje op de stoep en die drukken de gasleiding dicht. Dan is er ook een heel stuk wat geen gas meer had, als het van één kant komt. En dan ben je wel van gas op, maar 30 jaar te betiert, dat mag ik niet hadden. Dus we moeten het zo lang mogelijk in stand houden en goed onderhouden, het net. Dit wordt de weken. Ze beginnen nu met de boring te maken. Die meisjes eronder terug, die moeten ze roemien. En de planning is dat we zitten mannen, dat we de gasleiding er terugloeken dan. Dan moet er aan die kant, aan de kant van de Waterswaarde, er moet nog een eindje ingeroepen worden. Dan koppelen we de leidings en dan vervalt het stuk wat onder de bregen hangt en dan is alles nieuw.